Eigen dag Ola, wada het. Dit is de Spooszmeista hier. Weet jullie wie deze Groszpapa? Die hungert naar bananen. Zegt de Großmama, ik neem de kornschledels, ik voer hem stoer, ik zijn bult rijden met bananen. Oké, zegt ze, dan zijn we ons bult. Hij, een 40 nen, start up en waar essen. Ze vangt een kleider te praten en ze staat voor een TV en ze kijkt de nieuws. Wanneer zit ze de woord op de nieuws en dan neemt ze haar cellphone en dan voelt ze een man. Zegt ze, ik wil hier praten en ik bekijk de nieuws. En de nieuwsmensen, die zeggen dat is een grote afstand, die voert geen stroom. Een 40 voert al de andere 40 jaar geen stroom. No, zegt de Groszpapa, niet bloß einer, du zijn honderden. Goedendag, mijn vriend.